BNN Podcast. Dit is de politieke podcast van Omroep BNN richting de gemeenteraadsverkiezingen op weg naar de stembus. We bespreken het nieuws en kijken vooruit met elke week een andere lijsttrekker te gasten. Vandaag is dat de lijsttrekker van de VVD in Pieler-Maas, Kevin Steegs. Welkom. Ja, dankjewel. Welkom. We nemen deze podcast op vlak na een dag na de raadsvergadering die best wel lang duurde. Het was een kort nachtje, heel kort gezegd, ja. Kun je dan nog makkelijk in slaap komen of zit je dan nog vol adrenaline na zo'n raad? Nou, dat duurt altijd nog wel even voordat je een beetje uitgeraasd bent, zou ik het zo even noemen. En dan gaat de wekker toch alweer niet te laat. Gelukkig moest ik thuis werken vandaag, dus dat scheelt. Dus het is allemaal goed gekomen? Het is allemaal goed gekomen bij mij, ja. 1 uur ongeveer, half 1 uur was het vannacht wel, hè? Ja, voordat we de raadzaal uitliepen was het denk ik al 1:30. Ja. En voordat ik in bed lag was het dan toch wel snel 1:30 weer. Dus dat zijn de vroege uurtjes, ja. We gaan even jou voorstellen. Graag een kort antwoord op de volgende vragen. Dit heb ik het afgelopen 4 jaar het meest geleerd. Dat democratie toch wat stroperiger is dan ik verwacht. Mijn politieke voorbeeld is? Mark Rutte zullen we noemen. Als mensen mijn ex zouden kennen, zouden ze weten dat ik veel meer zou sporten, dat ik dat graag doe, liever dan mij nu lukt. Dit vind ik van het opstappen van de VVD'ers naar de BBB. Erg jammer. En als je nu de toon hoort in de raad, denk ik onoverkomelijk. Ik wil graag lijsttrekker zijn, omdat ik probeer Pieler-Maas in beweging te krijgen in verandering. Dit compliment wil ik het college de afgelopen 4 jaar meegeven. Nou, hij werd ook bij de vorige podcast al genoemd, maar het proces rondom de NOW, beschut werken, dat verdient zijn compliment. Mijn grootste leerpunt in de politiek is: je hebt altijd een meerderheid nodig, al hoe goed jouw idee is in jouw gedachten. Dat waren de startvragen. Ook even te kijken naar het nieuws van de afgelopen week. Wat viel je op? Nou, gisteren was natuurlijk het debat over het coalitieakkoord. Weinig van meegekregen. Je begrijpt natuurlijk waarom. Je was in voorbereiding voor de raad, denk ik. Ja, gisteravond nog even kort wat gelezen. Ze mogen gelukkig door. Nou, anderzijds vandaag in het nieuws over de molen, heel interessant. En een ander leuk nieuwtje wat mij vandaag ook opviel was: Maxima gaat zich ook aanmelden als reservist. Ik denk een mooi voorbeeld voor Nederland. En het prikkelde mij in ieder geval ook wel. Waarom prikkelde jou dat? Nou, het is toch, we hebben een hele opgave op het gebied van veiligheid, defensie en heel veel zaken eromheen. En het triggerde mij van, nou ja, ik zal er eens over nadenken. Misschien wil ik dat ook wel gaan doen op termijn. Ja, ook voor jouzelf? Ja, ik vond het wel echt, het lijkt me ook wel een hele eervolle baan nevenfunctie, zo mag je het noemen, om erbij te doen, ja. Ja, nu zegt ook dit nieuwe kabinet, heeft ook in de plannen, ook volgens mij iets met dienstplicht of vrijwillige dienstplicht, willen ze weer terug herinvoeren. Hoe kijk je daar tegenaan? Nou, en dan refereer ik altijd aan mijn jeugd. Als er na mijn middelbare school een verplicht als er een verplicht dienstjaar zat, of dat een sociale dienstplicht is of een militaire dienstplicht, dan denk ik dat ik dat zeker had gedaan, ja. Ja. Nou, ja, het is echt bijdragen aan je land. Je staat ergens voor. En we moeten toch met z'n allen het land dragende houden. Dus dat draagt er denk ik wel aan bij, ja. Ja. Laten we naar de politiek gaan. Ja. 4 jaar geleden kwam jij in de gemeenteraad. En inmiddels ben jij lijsttrekker voor de VVD. Het is in een sneltreinvaart gegaan. Dat klopt, vrij snel. Ik ben nu 1 periode raadslid. Na de landelijke verkiezing van 2021 ben ik lid geworden. Nou ja, en uiteindelijk in de raad gekomen met voorkeurstemmen. En door van allerlei dingen heb ik me toch kunnen ontwikkelen. En nou, dit is daar het resultaat van. Ja. Als we naar jouw ontwikkeling kijken, het is misschien lastig om het zelf te zeggen, maar hoe zie je dat? Waar heb je je meest ontwikkeld? Nou, ik had heel veel aan de aanwezigheid van Teun Helders, die nu burgemeester is in de gemeente Heesselene. En als ik dan terugkijk, op een gegeven moment toen hij uit beeld verdween, nou, dan moet je toch echt op je eigen benen gaan staan. En ik denk dat dat mij wel een knop heeft omgezet.
En die stijgende lijn naar boven wel versneld heeft. Wat heeft hij jou geleerd? Nou, hij was echt een steun voor toeverlaat. Zeker omdat ik was nog vrij jong. Ik was 25 toen ik in de raad kwam. Nu ben ik 29. Nou, en toen dat begon... Nou ja, en je weet eigenlijk niet waar je links-rechts moet kijken op het begin van zo'n raadsperiode. Want er komt echt enorm veel op je af. Nou, en hij heeft mij daar toch wel doorheen geloodst. En dus en toen hij vertrok, toen dacht ik, oh shit, nu moet ik wel even echt een paar beentjes bijzetten. En dat heeft mij wel in die versnelling gezet, die denk ik ook nodig was. Ja, uiteindelijk heb je je aangemeld, denk ik, als lijsttrekker om de kar te trekken. Dat is ook weer een heel andere rol, denk ik. Dat is een hele andere rol. Nou ja, ik ben daarna ook lijsttrekker of fractievoorzitter geworden. En dat is in principe, je trekt echt de hele fractie mee. Je bent het vooraanzicht van de partij. Nou ja, ik vind het een hele eervolle baan. En het is veel anders dan raadslid in ieder geval, ja. Ja? Wat is er voornamelijk anders? Nou, enerzijds de tijdsbesteding, want er komt heel wat dingetjes bij. Presidiumvergadering, dus de vergadering met de fractievoorzitters. Nou ja, en alles wat vanuit de media komt, krijg jij naar je toe als eerste persoon. En zo ben je veel vaker het eerste aanspreekpunt voor allerlei zaken die er rondomheen spelen. Ja, en je moet de kar trekken en de groep bij elkaar houden. Ja. En nu is die groep wat kleiner geworden de afgelopen maanden. Hoe kijk je daarnaar? Nou, kleiner, kijk. Ja, in ieder geval omdat de raadsleden van Pas Anders, Jan Heets naar BBB zijn gegaan. Het waren met 5 raadsleden, het zijn er nu nog 3. En voordat Jan en Paul uit de fractie stapten, hadden Suzanne en Karen al aangegeven dat ze zouden stoppen. Dus de groep is inderdaad kleiner, maar gelukkig zit er wel echt een sterke batterij aan mensen achter. Onze commissieleden, Dick Holthuis, Jolanda Jansen en Danielle Verbucht. Nou, die staan gewoon pal achter de partij en die helpen ons gelukkig vooruit. En daarachter zitten ook nog wat meerdere kandidaten die echt wel ook ambitie hebben. En die ook de partij meedragen op dit moment. En hebben jullie veel nieuwe mensen moeten zoeken? Ja, natuurlijk. Het is altijd een uitdaging om voldoende kandidaten op de lijst te krijgen. We hebben overigens de grootste lijst sinds Pelemaas is opgericht. 20 man op de lijst. Dus van de VVD? Voor de VVD, inderdaad. Daar ben ik gewoon super trots op. En dat denk ik dat we met een heel sterk team de verkiezingen gaan. Wat vinden jullie belangrijk, deze verkiezingen? Wat is het onderwerp wat de VVD betreft? Nou, gisteravond stelde ik nog wat vragen over het woningmarktonderzoek. En laat dat nou ook een thema zijn waar denk ik het een van de meeste brandt, de woningbouw. Daar moeten gewoon echt forse stappen op gezet worden, want we lopen wel wat achter in Pelemaas. Wat moet er veranderen? Nou, kijk, het werd in de vorige podcast al genoemd, het proces in de plannen, nou dat is binnenshuis. Maar naar buiten toe, we moeten ook veel met de ontwikkelaars, die komen vaak met plannen en die worden vaak best wel wat kastje naar de muur, krijgen we vaak terug te horen. Ja. Nou, hoe dat precies loopt, daar hebben wij natuurlijk ook geen zicht op. Maar op planniveau, wij zeggen nieuwbouwwijk voor iedere dorp. Zorg nou dat die pre-mantelzorgwoningen veel meer voor, gewoon als het familie is toegestaan. Nou, en dat je daar veel meer mogelijkheden krijgt om snel woningen toe te voegen. Ja. Gebeurt dat nu nog te weinig? Ja, te weinig. Pre-mantelzorg is nu alleen met zorgindicatie mogelijk. En tot nu toe, tot we de begroting vorig jaar vastgesteld hebben en de kaderstelling, was het eigenlijk alleen maar inbreiding. Nu hebben we gezegd, ga nou met uitbreiding aan de slag. Nou, dat is denk ik ook de grote winst die we deze raadsperiode hebben gehaald. Dat we het op papier geregeld hebben. Maar nu moet het gewoon in de praktijk echt 5 versnellingen harder. Ja. Zijn er ook andere plannen wat de VVD betreft waar jullie vol voor gaan? Wat? Tuurlijk, wij zien op economisch perspectief, nou ja, landelijk wordt het ook aangegeven, we hebben die economische groei wel op een fatsoenlijke manier. Die economische groei hebben we nodig om in de toekomst ook onze zorg te kunnen blijven betalen, onze pensioenen te kunnen blijven betalen en dat we in Nederland deze standaard van leven kunnen houden. Dus dat is een hele belangrijke. En ook veiligheid. Nou, we zien toch dat het wordt daar overal grimmiger op straat. We hebben daarom ook, stellen wij voor om meer BOA's in te schakelen. Nou, dat soort punten willen wij gewoon proberen echt op papier afspraken te maken en dan verder te gaan. En wat bedoel je op economisch opzicht? Gaat dat bijvoorbeeld om
te zorgen dat er voldoende banen zijn. In ieder geval ook mensen hier naartoe halen. Arbeidsmigranten mogelijk die dat werk kunnen doen. Of juist investeren ook op bedrijventerrein en dergelijke. Ook investeren op bedrijventerreinen, juist ook we willen die hoogwaardige banen. In principe de medewerkers van ASML zijn ook arbeidsmigranten, maar ze heten expats. Ja. Dus dat is even de nuance daarin. Maar juist de hoogwaardige banen waar kennis voor nodig is, waar relatief iets meer op verdiend wordt. Nou, dat willen we proberen ook in Pelemaas te faciliteren als gemeente. Of wij als lokale VVD. En daarmee Pelemaas toekomstbestendig te maken. Ja. Je noemde Mark Rutte als voorbeeld. Ja. En daar moet je misschien even over nadenken. Wat is wat hij heeft wat jij bewondert? Nou, daar is zelfs een boek over geschreven. Het boek heet Supergaaf. En dat gaat over hoe Mark kan knutselen, kan toveren. Maar in ieder geval hoe hij om kan gaan wanneer argumenten op hem afkomen. En hoe hij die kan nuanceren, ombuigen of juist tegen kan spreken. En dat is zeker ook een punt nog waar ik nog veel in wil leren en kan leren. Dus daarom kijk ik wel met bewondering naar hem. Ja, hij kan wel heel goed laveren. Maar op een gegeven moment was die houdbaarheidsdatum natuurlijk ook in zicht voor hem. Ja, nou, dat klopt. Toen de val van Rutte 4 kwam, nou ja, toen was in ieder geval zijn houdbaarheidsdatum op. Mensen, enerzijds waren ze waren ze hem ook wel een beetje beu dat hij overal mee tussenuit kwam. Maar we zien het nu bij de NAVO. Ik denk dat we heel blij mogen zijn dat we Mark daar hebben zitten en dat we Trump nog een beetje kunnen temmen op dit moment. En is dat ook een eigenschap wat je beschrijft, wat jij graag hebt of wat jij al doet? Nou ja, gisteren bij het molen ging het goed af, maar het laveren, manoeuvreren en je toch proberen op een mooie uitkomst uit te komen, dat is wel echt een eigenschap die ik bewonder bij hem. Ja. Waar staat die lokale VVD nu precies? Want je zegt, er is veel veranderd qua mensen, relatief veel nieuwe namen op die lijst. Nou, relatief veel nieuwe namen. Kijk, de vorige keer hadden we wat mensen die doorgingen. Er zat Teun onder andere bij. Suzanne en Karen. Nou, die zijn natuurlijk altijd nog VVD-lid en die draaien ook nog mee. Die steunen de partij ook nog. Maar je krijgt in ieder geval een aantal nieuwe raadsleden die nog nooit in de raad hebben gezeten. Als ze meer dan 1 zetel krijgen, dat zeker. Maar je moet lachen, maar waar... Ik maak het grappig, want natuurlijk gaan wij ervan uit dat we meer zetels gaan halen. Daar zetten we ons in ieder geval voor in. En nou ja, goed. Valt er ervaring weg? Ja, maar kunnen we die opvangen? En is de ervaring nog beschikbaar als we het nodig hebben? Dan kunnen we ze nog erbij roepen. Ja, waar staat de partij? Waar staat de partij? Hoe bedoel je die? Nou ja, waar staan jullie nu? Hoe zie je het speelveld precies? Nou, organisatorisch is het ene kant. De lijst is vastgesteld. Het programma is nu in de opmaak. Campagneplan hebben we in grote lijnen staan. Dus na carnaval kunnen we echt flink naar buiten toe. De flyers worden ook gemaakt. En het speelveld politiek. Nou, we zijn enerzijds oppositie. We hadden 5 zetels, nu 3. Mevrouw Primowitz zei het, ja, de uitslag is de uitslag. We gaan natuurlijk ons stinkende best doen. Wij gaan wel de straat op. We gaan wel die flyers door de bus duwen. En dan hopen we gewoon ook op een goed resultaat te halen. En wat is een goed resultaat waar jullie tevreden mee zijn? Nou, er komen 2 zetels bij en die wil ik heel graag naar de VVD toe halen. Dus 5. 5 in totaal? Ja. Want Pelemaas wordt groter. We krijgen in plaats van 27, 29 zetels in die raad. Dus er is ook wat te kiezen. Hoe ga je dat doen? Hoe ga ik dat doen? Nou, enerzijds is het een sterke campagne. We hebben nog wat campagnefilmpjes die eraan gaan komen, waar we proberen het op een leuke manier zichtbaar te maken, waar wij voor staan. Nou, de punten die ik ook al zojuist noemde. En daarmee hopen we dan toch wel een slag te slaan. In ieder geval het publiek thuis op de bank met de telefoon in de handen te bereiken. Ja. Hoe ga je die jongere doelgroepen bereiken? Nou ja, precies wat ik zeg. Die zijn veel digitaler, dus daar proberen we echt een slag te slaan. Ik ben ook al 29, sommigen lachen dan ermee. Maar ja, je ziet er superveel ontwikkelingen daarmee gaande. En daar proberen we echt wel in mee te gaan in ieder geval. Ja, nu is de VVD nu oppositiepartij. Jullie waren in het verleden ook coalitiepartij. Waar gaan jullie voor? Is dat nu al te zeggen? Die is wat ingewikkelder dan je hem zo zwart-wit stelt. En dat is ook helemaal niet erg. Maar
Ja, natuurlijk, wij staan voor een bepaalde punten en die willen wij heel graag naar buiten toe gaan brengen. En dan willen we ook dat er echt wat ontwikkelingen op gaan gebeuren. Nou, ik noemde dus al woningbouw, veiligheid, op financiën hebben we een paar punten. Nou, dat soort dingen willen we wel echt een paar klappen op slaan. Nou, en dan moeten we zien hoe de andere partijen er ook in staan, want anders wordt het denk ik een lastige. Dus jullie willen meedoen, maar dan wel als er concreet voor de VVD wat bereikt wordt. Tuurlijk, anders moet je denk ik nooit meedoen. Dat Ja. zie je ook nu wel in Den Haag. En hoe zie jij jouw rol de komende jaren? Nou, ik ben lijsttrekker en ik ga in eerste instantie gewoon voor een positie in de raad. Nou, wat er uit die onderhandelingen gaat komen, is een... dat vind ik vrij lastig om daar nu helemaal iets over te zeggen. Maar je hebt nog zoveel stappen die daarvoor zitten. Dus je gaat eerst de verkiezingsuitslag, de campagne zit er helemaal voor. Nou, sterke lijst, nou dat hebben we in ieder geval redelijk op orde. Gespreide lijst ook. En dan ga je onderhandelen. Dan kom je bij de partijen, dan komen andere wethouderskandidaten in beeld. Nou, en dan ga je kijken, wat kan er binnen de partij en wie ziet überhaupt wat zitten. Maar wat het belangrijkste voor mij is dat we in ieder geval wel altijd als VVD capabele mensen kunnen gaan leveren, ongeacht wie dat gaat zijn. Dat weet je nu wel. Ja, dat weet ik zeker. En die staan op de lijst, of hebben jullie er al een lijstje daarnaast lopen? Of... Een combinatie van beide. We hebben meerdere namen, dus het is echt niet één of twee namen, maar daar ben ik wel een beetje voorzichtig mee, want dat zit ook bij mensen. Ja, worden ze dadelijk eventueel geschaad in een baan, dus daar hou ik me een beetje op een vlakte over. Ja. Laten we even kijken naar hoe jij eigenlijk die politiek bent ingerold. Hè? Want ik kan me nog herinneren dat jij je hart maakte voor die woningmarkt een heel aantal jaren geleden. En uiteindelijk heeft dat jou ook de politiek in laten rollen. Nou, het begon zelfs, dan moeten wij terug naar 2019. Toen kocht ik mijn eerste huis, destijds mijn vriendin. Nou ja, verbouwd. En toen zijn we uit elkaar gegaan helaas. Hebben we net niet gewoond. Het huis was eigenlijk af, toen zijn we uit elkaar gegaan. En toen zat ik thuis en toen kwam corona. Nou, en zodoende heb ik het initiatief gepakt om de jongeren van Pelemaas toen al bij elkaar te roepen. Jongens, we moeten aan die deur rammelen. Een enquête, want er gebeurt ons te weinig. Ja, inderdaad, een enquête. Nou, zodoende heb ik dat gepresenteerd aan alle politieke partijen. En zo toen zei ik na de landelijke verkiezingen van 2021, in corona was het toen ook. Nou, dat schiet mij allemaal niet genoeg op. Ik ga het maar zelf doen. En dus dat is ook wel, nou ja, het werd al een paar keer eerder gezegd, maar je moet echt de politiek ingaan als je wat wil bereiken. Nou, je moet ergens verstaan. Nou, en dan dan kom je op zo'n positie terecht, denk ik. En toch zeg je, het is allemaal toch stroperiger dan ik had gedacht. Ja, want we hebben meerdere malen moties, voorstellen gedaan over die woningbouw. Nou, en toen uiteindelijk kwam daar een noodkreet vanuit de dorpen, dat woonmanifest. Dat is misschien de meeste mensen online, dus misschien moeten ze het even opzoeken. En dat heeft een gang in werking gezet. En toen een jaar later hebben wij onze kaderstelling, zo heet dat, met dure woorden, die hebben we toen aangepast. En in de begroting hebben we ook het concreter nog wat kunnen maken. Ja, dus nu moet het echt in uitvoering komen. Maar dat is gewoon al een proces van bijna 2 jaar wat nu speelt. Ja. En frustreert dat nooit dat het zo lang duurt? Ene kant wel. En aan de andere kant, ja, als ik nu niet vol blijf houden, ja, dan valt het helemaal stil. En dat moeten we zeker niet hebben. We moeten door blijven gaan. Is dat ook jouw drijfveer? Natuurlijk, er komen meer punten bij die ik belangrijk vind, waarvoor ik sta. Nou, ik ben lid bij een partij. Daar sta ik nog altijd achter. Maar ja, die woningbouwopgave en zien wat er aan de praktijk gebeurt. Hoeveel jongeren gewoon thuis zitten tot hun 30ste en zeggen van ja, ik kan niks. Ik kan geen huis kopen. De huurhuizen zijn, middenhuur is vrij duur. Sociale huur heb ik te veel inkomen voor. Nou, dat frustreert mij zo enorm. En daar zijn gewoon, zie ik meerdere oplossingen voor om daar in ieder geval een versnelling in te brengen. Tot slot, je zei ook nog over het verlaten van de VVD-leden naar de BBB. Dat is onoverkomelijk als ik het nu zie in de raad. Wat bedoel je daarmee? Nou, kijk, je wordt in principe gekozen op je eigen naam. Dus iedereen heeft het recht, ongeacht dat soms gefrustreerd voelt, om de zetel te houden. Maar de fractie BBB slaat wel een hele andere toon aan die wij altijd hebben gehad als lokale VVD. En daarom, ja, nou, uiteindelijk heb ik tevreden mee hoe het nu is.
Wat vind je ervan? Wat vind ik ervan? Nou, ja, enerzijds natuurlijk jammer dat je je zetels kwijtraakt. En anderzijds, ja, we moeten doorkijken. Het is gebeurd. Ik kijk vooruit. We hebben 18 maart. Ik heb ook weinig tijd om er nu over heel lang over na te denken. Maar we gaan gewoon volle bak vooruit. En ik zie het zeker goed komen. Ben je een campagnevoerder? Redelijk. Ik heb alle campagnes in de tussentijd vanaf 22 tot en met 26 nu gedaan. Daar zat 2 keer landelijk tussen. Provinciaal heb ik zelfs op mijn lijst gestaan. Europees heb ik meegedraaid. Dus jawel, het kriebelt wel. En we gaan er volle bak tegenaan. Succes Kevin en tot de volgende keer in deze podcast. Dankjewel.